Jop. Hoi, jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar leuke filmpjes voor je. Want... ja. Het is nou... Tomketiet. Ja. Omdat de ijslollies op binnen, moeten we even met Cornelia naar de winkel. Romke maai net mee, want hun maaien net in de winkel. Maar dan is er leuk. En als Romke leuk is, giet het altijd wat oors. Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint heer. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. Waar is Romke? Janne, Tomke, Romke en Cornelia binnen in de keuken. Maak ik een ijslolly, Cornelia? Een rede. Ik vind een gele ijslolly lekker. Nou, Die hebben thuis ook. oh, dit is net best. Alle ijskoos ben op. Ik ben nijkeepje. De supermarkt had een heleboel, Cornelia. Oh, dan moeten we dadelijk naar de winkel. Dan kun je mij mooi helpen met uitziekje. Ik wil ook maar naar de supermarkt. Nee, hoenen mij net in die winkel. Dat wil de baas van de winkel net leien. Dobloes thuis, Romke. We zijn er sawer. Kist mooi op het huis passen. Cornelia, Tomke en Janne gaan naar de supermarkt. Romke rent leuk in de kamer om. Ik kan best ijskoos uitziekjes zonder dat de baas van de winkel het shot. Ik zie ze wel kruien. Ik verstop je mij. Dan kunnen ze me lekker net vinden. Eigen schuld. Lekker pe. Romke trippelt naar de kamer van Tomke. Zal hij onder het bed kroepen? Nee, net onder het bed. Dan sjussen me samen. En net achter de Lego-kisten, mijn stut stekt de moppen uit. Dan shot er naar de grote kast, die in de morgen stiert. De deur stiet een eindje open. Wat zou er in die kast zitten? Even zien. Romke wipt de kast in. Snuf, snuf, tot de hoendensnut in de kast. Ik roep de kleer van Tomke. En wat is wat? In één blaast de wien trog het eruit. Klap, de deur van een kast waait dicht. Hé? Ma, wat is het je zuster? Ik wil eruit. Romke springt in de deur op, maar hij kan het bij de kruk komen. Hij zit opsluiten. Zo, er binnen weer ijslollies. Hier is een reden voor die, Tomke. Lekker. En een kiele voor die, Janne. Dank je. Krijgt Romke ook een ijslolly? Ja, vanzelfs krijgt Romke een ijslolly. Maar waar is Romke? Romke. Romke, kom gauw. We gaan een ijslolly voor die. Romke. Maar Romke komt net. Dat is een uwer. Hij is gek op ijslollies. Ik begreep er niet van. Hij kon het boeten doorkomen. Dus hij mat in de huis wezen. Romke, doe net zo flauw. Kom gauw. We gaan ijslolly voor die. Hoe schiet ik die ijslolly op, Jer? Romke. Romke zit nog in het justere kast. Hij jet Tomke, Janne en Cornelia zacht roppen. Cornelia, Tomke, Janne, ik ben hier in de kast van Tomke. Maar ze keer Romke net jaren. De deur van de kast is dicht en Cornelia, Tomke en Janne binnen in de keuken. De ijslolly van Romke leidt op het onjocht. Komt Romke nou nooit waarom, Cornelia? Hij is mijn vriendje. Ik wil hem net kwijt.
net koelen, Tomke. Zullen we Romke ziekje? Ik help die wel. Ja. Wij moeten ook komen helpen, Jannejoe. Doos ziek is in de garage. En ik zie in de kamer en in de keuken. En Tomke ziek het in de sleepkamers. Ja, dan vinden we Romke vast voor. Ja. Romke springt wertje door. Maar jouwt niet. Zijn poten ken net bij de kruk. Hij begint te blaffen. Maar dat jaren Cornelia, Janne, Joe en Tomke echt net. De door is te dik. Hoe maakt het nou? Als ik deel van de honger. En de dorst. In de kast ben ik in onderbroken. En mijn waterbak schiet nog in de keuken. Grutte trin rol je oer de wang van Romke. Robben helpt net. En blaffen helpt ik net. Maar wat dan? Romke vielt om hem heen. Hij graait in het bottesgoed van Tomke om. Hij vielt een groen ding en een paar stokjes. Zo Romke je wezen in mijn slaapkamer. Onder het bed? Nee. Ik zong net. Achter de Lego-kisten dan? Nee, ik net. Dan weet ik het net meer. Romke is echt net in de garage, Tomke. En ik net in de keuken en de kamer. Ik oorl zacht. En hier is Romke ik net. We vinden hem nooit weer. Dan moest de politie bellen, Cornelia. Sst. Wat is dat? Ik jij wat. De slacht hier op een trommel. Het komt uit de kast, wij. Tomke loekt de kast hiepen. Oh, En waar zit daar in de kast? ja! En slaat heel loed met 2 stokken op een trommel? Ja, Romke! Oh, lieve Romke, oh, de beste weer! Oh, wat ben ik blij! Waarom slaat je op een trommel? Omdat je wat niet de eer na. Ik heb blaft en roppen, maar je weet me net. Maar de trommel jet me wel. Krijg nou een ijslolly? De ijslolly. Oh, heel dat vergeten. Oh, die lijkt nog op het oorrecht. Ze draven naar de keuken. Op het onrjocht lijkt geen ijslolly meer, maar een papierke mij kleurt wetter. Maar zo maak ik het ook wel. En hij slobbert het kleurde wetter lekker op. Lokkig had Cornelia de oren ijslollies wol in de vriezer dien. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze die nog gauw een tuut. Ja. Goelen. Oké. Goelen is net leidje. Goelen is wat oors. Tranen onder wangen, snotjes in de noord. Ja. Hopla. Omdat het dierendag is, wil Pier Bijkenjoe het graag mij aan eens kwallen. Zijn mem weet net dat dat was zo'n goed idee is. Maar Pier denkt dat er nog wel wat leren kan. Auw! Oh, rodding. Pier en Mariekes jonge zoon. Een jongen en een pamke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Weer krijgt leek als een oor. Maar toch had ze me klaar. Ja, heel speciaal. Franse
dierenrij, kom maar mij. Dierendag. Mem, het is jouw dierendag. Ja, ik weet het, jongen. Ik had er heen van de morgen al wat extra voor, joen. Kun ze maar wel lekker een dikke aaien lezen. En Bijke, had die al wat aan? Zien gewoon een mieltje. Maar hoe weet er dan dat het dierendag is? Och, dat weet er net. Nou, dat hoeft er ik net te weten. Bijke is het wel best, zo. Ik jou hem een stukje wast. Goed? Maar het net de bot verwennen, Pier, hè? Want dan skooit er me joh de hele dag om lietse hapjes. Maar als ik hem nou mijn squallen neem, dan had Mem er geen les van. Maar een squallen? Hoe komt het erbij? Nou, juf had zijn dat wij Jood een bist meenemen mochten naar squallen. Ja, knuffelbest is ze wel bedoeld had, denk ik. Nee, het is weer. We mochten het zelfs weten. Alleen, ze mocht net los in het lokaal. Oh, hoe stelst u dat dan voor? U's Bijke in een doos of zo? Nee, gewoon onder een riem. Ik ben hem wel om mijn tafeltje vast. Dat kind best. En tegen toe dan dat hij daar de hele dag mooi lezen bleef. Ja, dat willen we wel. Hé Bijke, was wel mijn pier mij naar squallen? Zo, er is door een stukje wast. Ja, maar jongen, Dook is al haast net hier de hele dag stilzitten. Let stingen die hoen. Ging hem dadelijk mooi uitletten. Onderwijs en squallen. En waarom ik? Hij wil oors om ik altijd het liefste bij mij wezen. En het is maar een hele dag. Van een beetje ben we vrij. Nou ja, als Dook denkt dat hij het leuk vindt. Ja. En misschien leert er ook nog wel wat. Nou, vooruit dan maar. Yes! En als het net goed gaat, dan bellest maar, hè. Dan hel je ik hem wel op. De meeste bijen op squallen hebben een knuffel mijn naam. Marieke ek. Maar Pier is net de enige mijn huisdier. Knienen, cavia's, een paar witte moezen en een parkiet stenen in bakken en kooikjes achter in het lokaal. Alle bijen mogen haar een bist even voor de klasse sjenlitten en er wat van vertellen. Pier had houden en keren maar bijken, want hij wil oors net als achter de knieën doen. Maar gelukkig gaat Pier wat stukjes wast mijn aan van huis. Daar kinderbijken hield hij het mij weer rond onder zijn bank krijgen. Aan het eind van de morgen is de wast op. En dan kan Pier neer oors dwaan als hem een stukje papier voor de neus houden. Bijke, En Bijke? Bijke. Bijke blaft naar het papiertje om te verwachten dat er een stukje wast krijgt. Stil maar, jongen. Als ze uit squallen komen, rent Marieke met Pier en Bijke naar huis. Hoi, Mem. Hoi. We binnen weer, hè? Ha, jongens. Nou, mooi dat je hem er weer binnen. En, nou, hoe is het niet in Joert? Goed. Het was een leuke dag in Beer. Je had goed zijn best doen. En het was gezellig. En Bijke? Had hij hem wat goed houden? Ja, hè? En hij had heel goed oplet. Haha, vooral op de knieën. Mooi zo. En had er ik nog wat leerd? Ja, hij had lezen leerd. Lezen leerd? Kinderen nou lezen? Ja, echt wie, hè? Tikkie en krapke. Ja, maat je dat de kat maar wies. Nee, Mem, echt weer. Ik wou het eerst echt net leeuwen. Maar hij kan echt lezen, echt weer. Nou, je bent wel mooi kleer, mooi. Aasten willen de kranten echt nog lezen. Of op zijn mooist wil er Aasten nog een abonnement op de bibliotheek. Mem lult het net, hè? Om eerlijk te wezen, nee. Zullen wij het chillitten? Sjenlitten. Ja, hij kan wel even wat voorlezen. Pier had het op squallen echt al chillitten. Je vond het heel bijzonder, zei ze. Had Mem een papiertje en een pennen? Ah, best, ik zal wel even wat pakken. Nou en dan? Dan schreeuw ik daar wat op en dat moet Bijke dan lezen. Is dit goed? Ja, grutter hoe net. Zo, 2 woorden. Dat is genoeg. Een hele zin is nog te lastig voor Bijke. Maar dit kunnen we wel lezen. Nou, ik ben benijd. Zo, Bijke. Wat zit hier? Goed zo. Brave hond. Ja, en? Wat stier er nou op dat briefje? Zo maar. Alsjeblieft. Waf. Waf, waf. Waf. Hé?
waf. Nou hoi! Ja. De poppenkast. Wij zitten voor de poppenkast en juf die zit erin. Wij sjoggen naar het avontuur van Klaas en Katrien. Ja. Wij zitten voor de poppenkast. Wij zitten voor de poppenkast. En de juf die zit erin. Wij sjoggen nooit een avontuur, een avontuur, een avontuur. We sjoggen naar Jan Klaassen en Katrien. Wij zitten voor de poppenkast. Wij zitten voor de poppenkast. En de juf die zit erin. Wij sjoggen nooit een avontuur, een avontuur, een avontuur. Wij sjoggen naar Jan Klaassen en Katrien. Denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nog.